Begin van dag 3. Vandaag de eerste 50 kilometer lekker relaxed. Dan klimmen. Net zoveel hoogtemeters als gisteren, dus dat is wel, het wordt daarna wel pittig klimmen. Totaal 100 kilometer een beetje. En dan hoop ik dat we daar op tijd zijn, want morgen wordt echt zwaar. Het heeft gisteren aardig geregend. Nou, ik zie aardig wat plassen overal. Maar goed, dat was gisteravond. Ik kon toch horen tegen mijn slaapkamerraam. En laten we hopen dat het vandaag droog blijft. We gaan het zien. Nou, ik heb wel goed geslapen gisteren. Iets korter. Het was wat laat. Ik moest natuurlijk ook het verlies van de drone nog een beetje verwerken. Doordat ik met die drone bezig was geweest, was het ook moeilijk om nog wat te eten. En ze zijn niet gek op cash. Van een restaurant, gaan naar een flink restaurant. Cash only. Geen kaarten. Ja. Dus ik heb precies uitgekiend dat ik een lasagne kon eten, een tiramisu toe en een liter water kon bestellen. En dat was het. Hier het fietspad op. Dat miste ik even. Nogal netjes, hè. Ik ben heel benieuwd wat ik vandaag allemaal ga tegenkomen. Ik lig nog steeds aardig achterop de pack, zullen we maar zeggen. Gisteren de eerste gefinished die de lange route reed. Ja, dat is echt bizar. Echt bizar. Als je dat kan. Ik heb daar helemaal geen woorden voor. Dan rij je dus 2 dagen achter elkaar. Ja, zo'n 250 kilometer per dag, zeg maar. 5000 hoogtemeters, ja. Het is... hè? Dan ben je wel een baas. Dat... ja. Dus vandaag weer een bank zien te vinden om te pinnen. Dat ging de vorige keer gelukkig hartstikke goed. Gewoon lekker trappen. Niet te veel tijd verdoen met drone shots maken. Dat is ook niet hoeft, want ja, ik heb geen drone, wisten jullie dat al? Ik hoop vooral heel erg dat het gewoon droog blijft. En ik hoop ook heel erg dat het morgen droog blijft. Dat soort dus, daar zit echt die monsterklim zit erin. Dat zou ik al steeds zeggen van joh, dat is gewoon je fiets duwen. Ja, zij dat al zeggen. Hè? En geloof me, die fiets duwen is ook niet heel licht. Ook niet dat je zegt fijn. En nu heb ik toch het idee dat ik daar wat moet fietsen. Op de privaat parkplaats. Nou ja, dat is ook zo. Ja, dat is dan toch, dan denk je, ja, dat is een privéparkeerplek. Dus daar mag ik niet fietsen. Nou, dat is wel, het is wel veiliger. Ik voel ook druppels, dat is wat minder. Doe maar niet. Nou, die druppels maar bij. Lieve wolk. Ja, dat is dus best wel... ik blijf dat hier, dat weer, dat het dus eigenlijk ja, 's ochtends heel fris is dat het dan na de middag openbreekt, zeg maar. Dat heb ik tot nu toe alle dagen gehad, dus dat is best wel interessant, hè, hoe dat dan werkt. Ik voel steeds meer druppels. Dit wordt wel regen. Zoals iemand in de chat al zei, joh, kan je er heel druk over maken. En we rijden gewoon op vaste tijden, dus het is gewoon wat het is. Het is niet maakbaar. Ja, nu zie ik wel de druppels. Nu is het echt regen. Nu is het echt regen. Bah. Bah. Dat is niet wat we hebben afgesproken. Ja, kijk, het interessante daarvan is altijd weer... Wat is het moment dat je je regenkleding aandoet? Hè? Dat zie je altijd veel fietsers die gaan meteen helemaal los. Ik zelf nog altijd een beetje aan het afwachten, maar ja...
Geef me ben je nat. En dan? Hè? En dit ziet er wel uit als flink regen. Dus ja, moeilijk. Moeilijk. Nou, volgens buienradar is het een klein buitje. Die ook zo weer stopt. Dus, en er zit ook niks omheen. Dus dat is geen regenkleding. De buienradar heeft namelijk altijd gelijk. Ja, da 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 da. Nou, nu even zonder een microfoon. Ik weet dus niet hoe waterdicht die is. Lijkt erop dat we hier weer onder de brug doorgaan. En ik probeer het ook een beetje te kijken of je een bank ziet. Nou, een bank, een pinautomaat vooral. Een telefooncel, joh. Dat is ook lang geleden. Kijk, hier is het droog. Nou, even. De droogte. Nog een keer kijken. Wat buien daar. Nou, ik heb dus opgegeven. Fiets in mijn regenjas. De regen stopt ook meteen bijna, maar dat heb je altijd. Hè. Nou, ik heb het wel meteen lekker warm. Warm. Ik heb het dan lekker warm. En gaat zien. In ieder geval. Maar even zo, anders dan word ik gewoon te koud en dan ben ik eigenwijs. En op een gegeven moment warm ik niet meer op. Dus maar even kijken, als het zo weer droog is, kan hij altijd weer terug de tas in. Aha. Zo, regenjas dus aan. Het wordt meteen wat warmer. Nog geen regenbroek. Daar kan ik altijd nog voor kiezen, maar ik heb het idee dat het al wat minder wordt, de regen. Dus we gaan het zien. Het is nu wel een soort van lekker warm, die jas. Dat is echt wel even fijn. Ik heb nog wel mijn blote vingerhandschoenen aan. Ja, dit zijn niet de meest spannende stukken. Kijk, voor de kilometers is het natuurlijk wel lekker. Ja, grappig verhaal. Weet je nog, dat buitje wat zo over zou gaan? Ging die niet. Dus het regent goed hard. Voordeel is dat ik mijn Flex regenbroek, die ik nieuw gekocht heb voor deze trip, ook nog even kan aandoen. En mijn mooie schoencovers. Nog steeds wel blote vingerhandschoenen. Die zijn dan niet waterdicht. En zolang het niet koud is, dan anders wissel ik ze wel met de andere. Nou, dan gaan we ontdekken weer hoe waterdicht alles is en hoe leuk het is om te fietsen in de regen. Yee. It's a rainy day. Ik heb bijna het gevoel dat ik hier al geweest ben. Toen ik rond Montzee aan het fietsen was. En met bijna bedoel ik ben hier al geweest. Toen ik rond Montzee aan het fietsen was. Dat is gek. Gaat die route dan zo dicht langs Montzee, hoor?
Dat is grappig. Nou, ik was dus helemaal in de war. Ik denk, ik ben hier al geweest. En ik dacht, oh wat grappig, zo'n kruis hebben ze hier ook aan het water staan. Maar dat is dus helemaal niet zo grappig. Ja, het is gewoon hetzelfde kruis. Dus ik ben gewoon eigenlijk nu weer vlakbij de start. Ik zou met 10 minuten bij de auto kunnen zijn. Nou, 10 minuten is ook overdreven. Maar grappig. Nou, nu zijn we weer eruit. Dus nu is het even afwachten wat mijn generatie zegt. Koers gevonden. Ja, dat klopt. Goed zo. Goed zo. Ja, dat is een goede keuze om regenbroek en die zoomkapjes aan te doen. Kijk, Salton Lake Trail. Die kant. Deze kant. Jongens. Deze kant, hier wordt het weer minder gezellig. Nou, dit fietst lekker jongens. Zo. Ja, dit voelt wel als... hoe zeg je dat? Netjes. Gaat niet heel soepel, zou ik maar zeggen. Woep, woep. Morning. Geen pauze voor Kokkie. Dan fietsen. It's raining, it's raining. Auw. Ik vraag me dan altijd af, als je op beeld ook goed ziet hoe steil dit dan is. Dat je dan gewoon denkt, joh, dat fiets je ook zo. In het kader van slechte ideeën bestaan niet, heb ik even alles onder mijn regenjas uitgetrokken. Dus ik heb alleen mijn bib aan, zoals mijn vriendin het noemt, mijn boorradpakje. Kijken hoe dat gaat. Als het te koud is, kan ik altijd nog alleen mijn shirt aandoen en het onderstukje weglaten. Ik was zo aan het opwarmen. Ik zeg niet oké. Dit voelt wel weer een beetje koud, omdat je natuurlijk je regenjas nu tegen je blote lijf aan voelt. Nou, natuurlijk wel je tas weer dicht doen, vriendelijke vriend. En dan zullen we alles alsnog zijn. Laatste flats, dichte tas. Nou ja, maar Garmin denkt ook nog steeds dat ik niet aan het klimmen ben. Zo langzaam fiets ik. Dit is dat moment dat je eigenlijk hoopt dat je ziet dat de weg rechtsaf buigt. Verrassing, verrassing. Dat is het niet. Ja, zo duwen. 17%.
19%. Duwen. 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 Mag ik even bijkomen? Zo. De auto had. Zie je DHL? Geef een lel. Ik zie mijn adem ook gewoon. Is toch niet oké? Pinapparaat gevonden. Gepind. Meteen maar wat meer gepind. Nu we die cash wil hebben. En nog steeds in mijn regenpakkie. Al is het nu wel een soort van droog, maar ja, kan het een beetje drogen. Dus regenschoentjes. Nou, heel verhaal zonder dat ik op record heb gedrukt. Dus nog een keer, ik heb de regenkleding uit. Lekker, weer blote beentjes. En het weer ziet er redelijk oké uit. En wat ik dus net zat te vertellen, wat wel gek is, dat er dus net iemand ook op Salter Lake aan komt fietsen. Die vraagt, oh, alles goed? Ja, alles goed. Ik ben mijn regenkleding aan het opbergen. Oh ja, ik ben ook helemaal zeiknat geregend. Ben je hier beneden zeiknat geregend of boven aan de berg? Ik ga hier beneden. Ah. Nou, oké, ik zie je. Hij fietst door. Dus ja, het is een beetje gek dat ik denk, oké, kom ik hier dan terug? Fietst hij graag rondjes, dat kan ook. Is hij toevallig misschien van de organisatie zelf? Zou kunnen. Ik denk het niet, zo zag hij er niet uit. Dus ja, best wel gek. Volgens mij zit er geen loop in de route dat je ergens terugkomt. Dus of hij is op de berg geweest en weer terug. Ik weet het niet, maar ik volg gewoon mijn route. Ik denk al een tijdje aan McDonald's. Ik kan er niks aan doen. De temperatuur is hier heel wisselend. Dus als je dan, als dat zonnetje doorkomt, is het meteen wel heel warm. En als die weg is het ook meteen wel fris. Een kijktorentje. Dat is mooi. Natuurlijk even kijken, hè? Snap je wel. Nou, maar even kijken. Wat is het? Natuurschutzgebied Wolfgangsee Blinkingsmoos. Een mooi fietsen. Zie je niet elke dag. Nou ja, cool, cool. Sta je dan? Nou, dat was weer even leuk. Het torentje beklimmen. Oh, je fiets ook de andere kant op. Kijk eens dat, hè. Maar dan ga je dus de berg op en weer af, maar dat zie ik niet op de route. Ik weet het niet. Dan kan je gewoon binnenbanden kopen. Dat is handig. Dat heb ik nog nooit gezien. Ja. Net even geschuild voor de regen. Ik heb zin om me weer om te kleden. Ik heb nu een enorm natte reet. De schoenen beginnen nu ook echt nat te worden. Jongen, jongen, jongen.
Lekker dan. De buien daar zijn, nou weet je, een klein buitje, is straks voorbij. Nou, dit gaan we toch los. Ik ben zeiknat, doorweekt. Dus ik sta nu in iemands garage overkapping. Ik ga even kijken of ik mijn regenkleding aan ga doen. Nou, dan sta je dan met je goede gedrag. Regenkleding weer aan. Warme handschoenen. En het is zo goed als droog. Dus ja, het is gewoon wat het is. Maar ik heb het nu aan. En ik ga er ook even lekker in opwarmen met fietsen. En als het echt droog wordt, kan ik misschien de andere kleren een beetje drogen. Maar ik vertrouw het nog niet. Dus we gaan verder. Nou, we zitten weer in mijn regenkleding. Ook al is het nu redelijk droog. Ik hou het toch even zo. En ik ben zeiknat geregend. Het is koud. Als je nat bent. Ik moet nog 1000 meter klimmen. Dat is ook geen lullige klim. Ja, dit is dus de grote klim van de dag. Ik heb het in ieder geval niet koud meer. Dat is fijn. Oké, een beetje een gok. Ik heb dus weer mijn kleding, of mijn regenjas uitgetrokken. Mijn natte handschoentjes. En mijn natte shirt. Ja, het blaast toch wel aardig op met dat klimmen. Het is zo warm. Ten eerste te warm voor een regenjas. Ten tweede hoop ik dat die warmte een beetje helpt kleding te drogen. Ik heb mijn broek over mijn stuur liggen. Met dit tempo klimmen zijn we er wel om 8 uur vannacht. Ja. Yeah, it's parked at Montsee. How long did it drive? About 12 hours. Wow. But it's an electric car, so I had to charge 4 times. So it could be quicker, but now it was 12 hours. You are alone here? Sorry? You alone here? Yeah. Okay, nice. Yeah, I usually like to ride alone. Because you can just have your own pace. Not worry about other people. This is nice. But this view is not so good. Yeah, But here, it's a bit foggy, but hallo. ja, das ist so der Schwager vom Tom. Ja. Zo. Moet weiter. Wat die dame net eens zei.
is dat hier dus in de zomer een enorm mountainbike festijn is. Oh, nog iemand. Hi. We made it. First climb. En daar fiets zit net achter. Ratatata. Ratatata. Aha. Dit is toch wel weer leuker. De route ging hier dus naar links. Ik denk niet dat dit klopt, maar... Oké, snapte wel waar jij moest. En daar moest ik dus uitkomen. Niet gelukt. Nou, ik ben over de helft. Oeh. Dat is wat. En dat spul knispert natuurlijk omdat het nat is. Dus er staat hartstikke stroom op. Het uitzicht is niks mis mee. Het gaat zo traag. Zo traag. Ja, deze beestjes die zag je eigenlijk overal wel zowel levend als plat langs de weg zitten. Toch altijd lekker na zo'n stukje klimmen om dan weer af te dalen. Hi. Ja, ik denk dat die mensen iets naar me riepen nog, maar ik had hier nog 20 kilometer te gaan. Niet heel veel daglicht meer. Dus ik dacht, nee, ik moet door. Ik moet fietsen. Ah. Nou, kom maar op met die beloning. Ah. Ja, ik was dus bang dat ik niet meer zou kunnen inchecken. Omdat ik toch bijna een uur na de sluitingstijd van de receptie aankwam. Ik was dus echt enorm blij dat ze een briefje op de deur hadden geplakt. Met daarin de pas van mijn kamer. Achteraf gezien was ik ook de
enige gast hier in dit Jutol, zoals dat heet. Dus dat was ook wel een aparte gewaarwording. Hier hangt gewoon een briefje van mij. Dat is echt super. Jeroen Kok. That's me. Oh, dit is echt heel fijn. Dan heb ik dus gewoon een slaapplek. Kamer nummer 1. Your room's on the right. En eenmaal aangekomen een restaurant opgezocht waar ik nog wat kon eten. Dat heb ik meteen eigenlijk in mijn natte kleding gedaan. Ik kon niet echt wachten. Dus bij terugkomst moest alles nog drogen. Dit is het dus voor vanavond. Ik heb de verwarming aan. En het raam open. Er zit een gaas voor. Dus er komen geen beesten binnen. Schoenen erop, sokken erop. Het bed, zoals gewoonlijk, te klein. Direct achter het bed dan de douche. Ik heb net gedoucht. Fietskleren die uithangen. Die tassen moeten een beetje uitwassen, maar ze zijn toch ook een beetje vochtig van binnen geworden. De fietsbroek die uithangt. De regenkleding die al uithangt. En zoals gewoonlijk nog even de foto's die ik die dag gemaakt heb. Als je tot hier gekomen bent, dan zeg ik bedankt voor het kijken en tot dag 4.